Shockkabel, shockkabeltje. Die was vrij toegankelijk, dus daar was niks mis mee. Ja, mijn knie is eventjes de steuntafel. Maar dat kan, hè. Goed. Wat is dat nou hier voor geluid? Deze gaat daaromheen. Is wat kort allemaal op deze motorfiets. Dat is ook het fijne van een café racer. Niets is origineel. En ik moet zeggen, sommige dingen had Honda wel goed uitgemeten. Ja, natuurlijk. Even kijken, sleuteltje steekt wel even. Oh, mensen, kinderen. Vanochtend om 6 uur begonnen met werk. Het is nu 7 uur 's avonds. Eigenlijk ben ik er wel een beetje klaar mee, maar goed. Niet met deze motorfiets. Ik heb naast dit gebeuren gewoon een baan. Eigenlijk heb ik 3 banen. Maar soms is het wel een beetje veel. Dit zijn AliExpress rubbers, denk ik. Ik moet altijd een beetje mee oppassen, want er zit een hartstikke leuk spul, maar de latere serie die uitkwam was gewoon ruk. En ik heb, denk ik, dit is voor mij niet goed. Nou, laten we eens even kijken. Kom er eens even uit. In de show. Even controleren, want ik wil gewoon weten of deze nou goed is of niet. Gaan even checken. Eigenlijk ga ik die andere kant er ook aan moeten halen. Omdat dit een café racer is, kan ik de carburateurs niet in het bestaande luchtfilterhuis hangen. Dus ik kan hier maar één ding doen. Monteren in de aanzuigkelken. Maar eens even kijken. Ik laat het zo even zien waar ik mijn bedenkingen heb. Ja, ik denk dat ik wat gevonden heb. Ja, eens even kijken. Ik kom jullie kant op. Nou, ik denk als jullie even kijken, zo ja. Wat ik zie zit een haarscheurtje in, maar dat is niet waar ik... Kijk, je ziet haarscheurtjes. Zie je? Terwijl het rubber soepel is. Maar waar ik me het meeste zorgen over maak, waar was dat? Daar. Hij komt daar, zie je dat? Hij komt daar gewoon los. Ik voelde net al, hij ligt daar gewoon los. Dus ja, nou is het erg overdreven, maar ik weet dat die motorfietsen heel gevoelig voor zijn.
Als er hier die O-ring mist, dan denk je, ja, mooi vlak aluminium. Forget it. Hij loopt niet lekker. Kijk, als je gas geeft maximaal, dan kan het wel. Maar je ziet gewoon. Ja, het is los, joh. Nou, ik zag het net hier aan de binnenkant al. Dat is ruk. Dat is jammer, joh. Jammer. Nou, dan moet ik hier zo even mee staken. En ik heb geen zin om vanavond. Oh, jullie staan nu te kijken. Ik heb geen zin om vanavond naar mijn boekenwinkel te gaan om spullen te halen. Dat doen we morgen alweer. Dus die aanzuigrubbers, die moeten er ook uit. En natuurlijk. Kijk hier ook, maar deze is niet door, hoewel. Ik zet er gewoon twee nieuwe op en ook hier gewoon safety first, of hoe zeg je dat, een goedlopende motorfiets eerst. Dat is jammer, ik heb ze voor mij niet standaard hier in mijn schuur liggen. Dus, hallo. Dat is jammer dat het even niet lukt in één keer. Nou, ik ga nou niet even de spullen meer halen. Pak ik morgen wel weer. Zaterdag. En dan zet ik er gewoon twee nieuwe aanzuigkelken op. En dit is voor mij inderdaad de AliExpress uitvoering. En ik heb al wat liggen, maar. Dit is ook die AliExpress uitvoering. Dat is ook nieuw die ik heb liggen. Maar dat gaat ook. Kijk, daar zie je al die lap rubber die erin zitten. Kijk, er zit gewoon een hele lap. Oh, sorry, neem die kwalijk. Er zit gewoon een hele. Ik zal kijken. Hier. Er zit een hele lap rubber in. Ik zal eventjes de camera naar beneden zetten. Zo. Kijk. Dit is ook die AliExpress meuk. Ik ga het ook niet monteren. Ook. Ik zie hier ook al wat bewegen. Ik heb dat ooit eens aangeschaft om te proberen. En ik flikker deze ook weg. Deze gaan ook weg. Goed. Ik laat het even zitten. Dan ga ik die andere carburateur uit elkaar halen. En die gaan we ook nalopen. Bedankt voor het kijken. En pak me even bij het volgende filmpje weer mee. Groetjes. Zo. Ja, daar op de werktafel ligt de volgende carburateur.